Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Het kind zal maar eens de laatste wedstrijd van het seizoen worden. Cambuur verloor onder de manje de eerste play-off wedstrijd met 1-0 van FC Den Bosch. En dus is het bij een eventueel leakspul of een nederlaag gebeurd en zit het seizoen van Cambuur erop. Er zal wat verloren matten in vergelijking met de oranje wedstrijd. En dus had Henk de Jong deze week de boel koert op scherp zet. Ja, maar dat moest even. We moeten uit de competitiemodus wijken. De competitie is oud dan. Het is play-offs. En play-offs is de dood of de gladiolen. Daar mag ik naar spelen en naar handelen. Nou, daar ben ik wel mee bezig geweest. Dus dat wil ik alleen voor de jongens te merken. En dat er meer gebeurt dan dit. Want, en dat vind ik mooi, dan krijg ik steun van de groep. Ja? Want die herkennen dat ik word. Die zeggen, nou, we zijn er even aan het trainen dat dit gebeurt. En ik juist er in de training bepaalde dingen die... En dat de jongens ook even denken, oh, wat is dit? Oh, dat is in beelden, dat is in trainingsvormen, dat is in stopzetten van trainingen. Ja, maar dat is gewoon even laten vielen. Ja, man, daar ridderen we te zeuren. Maar met één doel, dat we wekker binnen, dat we weten waar het om gaat. Hè? Want dan is het samen oud. En dit is ik voor uw club is belangrijk, dat we nog 2 keer een vol stadion hebben. Maar ik voor de jongens zelf, om tot het einde toe mee te doen in een play-off, is heel belangrijk in je carrière. Individueel, als club. Dat levert een hele prot op, maar ik voor je toekomst. Dus dat probeer ik de jongens, ik maak die aan. Nou ja, dat betekent nou wel wat dingetjes op morgen. Vanuit de ziekenboeg is de goed nice. Benjamin Pauwels ontbruts al een manje, maar de Belgische onvaller is er weer bij. En dus had Cambuur een extra wapen, Farien. Die is inzetbaar. Ja, Benji mist toch, creativiteit. Het jonkje is uniek. En dan moest ik zijn disploeg creativiteit hebben om er doorheen te komen. Vanzelfs gingen ze er bij Cambuur vanuit dat de Leeuwarden teruggaan naar de volgende ronde. Maar mocht dat net zo wezen, dan zou het betutten dat Michael de Leeuw zijn laatste wedstrijd speelt tegen FC Den Bosch. De 38-jarige onvaller beëindigt zijn carrière. Hij hing het dus gewoon onder de wielgen. En dus zou die wedstrijd in Den Bosch zijn laatste wel eens wezen kennen. Ik heb zelf tegen MVV een beetje met familie en vrienden die wedstrijd een beetje als laatste wedstrijd behandeld. Omdat je... Ja, het is inderdaad heel raar. Elke wedstrijd kan zomaar je laatste worden. En ik hoop dat dat nog lange na niet het geval is. En dat we hem helemaal tot het einde spelen. Maar goed, ja, nee, dat kan inderdaad. Speelt dat door je hoofd deze dagen? Als je naar die wedstrijd toe gaat en je weet ook dat je toch in een mindere uitgangspositie zit? Nee. Ik moet zeggen, weet je, 1-0 is... natuurlijk had je het liefst daar al met 3-0 gewonnen. Maar... Weet je, wij weten gewoon wat we moeten doen. Misschien 1-0. Wij weten gewoon, wij moeten gewoon gaan. Er moet gewoon vuur in het stadion komen. Wij moeten gaan vliegen met z'n allen. Dus nee, ik ben er zelf niet heel erg mee bezig als ik eerlijk ben. Van oké, dit kan wel eens mijn laatste. Ik merk al dat ik dat een beetje de laatste periode had. Van oké, dit wordt mijn laatste jaar. Dus ik ben er niet zo extreem mee bezig van oh, dit kan mijn laatste worden. Want anders dan zou ik nu al dat nog 2 weken hebben. Nee, dat heb ik eigenlijk niet. En dan de opstelling van Cambuur. En er vallen 2 dingen op. Benjamin Pauwels is waarom. En Van Mullum speelt het in de basis. Want het wie officieel Soeren die het beginnen zoeken. Maar die wie net fit genoeg. Krekvertierd moest hij eruit hellen worden. En dus die het Van Mullum in de basisopstelling. Zeg ik de Bossenaren en de supporters van Cambuur. Die het de hel van Leeuwarden del zetten moesten. Nevens Henk de Jong. Want ze kunnen de support wel gebruiken. En dus komen de Leeuwarders mooi alles uit de kast. Reekbommen, vlaggen. En daar zit Nicky Soeren die het onshirt. Die weet, ik kan net in actie komen, ik wie net fit. Henk de Jong moest wat anders bedenken. En dan de wedstrijd zelf. Let op, we beginnen bij dit. Het verhaal van de wedstrijd eigenlijk. Briant Nieling die het opstoomt. Die de bal jouwt op Diemers. En Diemers rekt de peel. Stiet Hielendal vrij op de 16 en dat is het idee van Cambuur. Nieling die de bal met crosspasses del is en maat. Onder onvallers. Diemers is het dit keer Hielendal vrij, maar de peel. Vernieling, mooi zijn crossbal naar voren ta. Het oppakt in de midden. Bij Narti komt hij uiteindelijk uit. Narti draaien naar links, vindt Pauwels. Pauwels maar de voorzet en
Remco Balk komt er correct net goed genoeg onder. En dus knikt hij de bal. Ik jonken de goal van Van der Merbel van Den Bosch. Net goed genoeg. Stuart. En dan Diemers had de peel dus al een keer rekken. Vrije trap. En weer de Lotte. De speel en de Lotte staan nou op het listje van Diemers. En dat is het verhaal van dit seizoen. Het verhaal van deze wedstrijd. Een heel soort kansen, maar de bal wil er net in. Hier een stekbal op Balk die in duel met Stan Hendricks komt van Den Bosch. Balk wordt deadline terug Hendricks. En Hendricks uit voeten dadelijk steen Balk. Dit is niet. Dit stelt niet voor. Balk protesteert. Zouden we dat wel kennen van Remco Balk, de topscorer van Cambuur. Maar dit is een troke in de reg. Dit valt mooi. Dit is te volle voor een penalty. Opbouw bij Cambuur weer. Via Pauwels komt de bal daar als een vrije trap te lezen. En dat is een gunstig plak voor Mark Diemers. Die dus al de peelrekken had, de Lotte. En dus is er eigenlijk nog maar één ding oer voor Diemers. En dat is de goal. De goal voor Cambuur. En daar is hij dan eindelijk. Daar is hij dan. De 1-0 die nodig wie om die F te staan in Den Bosch voort te werken. Het ziet 1-1 uit 2 wedstrijden. Hij draait hem oer de mur in de linkerhoeken van de Merbel. En de krek net bij. Krijgt er nog wel een handje om, maar dat is net genoeg. En het publiek loopt erin. Het publiek begint te klappen. En dus met Cambuur op ziek naar de goal. Het momentum gebruiken. Diemers, afvallende corner, krijgt hem weerom. Slingert hem in. En daar is Thomas Calves. De Finse Engelsman. Die de bal maar de linkervoet. Jonken de goal van de Merbel shit. Maar Cambuur drukt. Cambuur zet on. Want er moet nog een goal komen. En dan is het al klaar. Dan is het terug naar de hele finale. Dit is net genoeg. Cambuur weer in de onval. Daar een voorzet op Hilterman die erin kwam is. In de tweede helte. Maar Pepijn van der Merbel. De keeper van Den Bosch. Die een kroepje krijgt van Teun van Grunsven zijn verdediger. En dat is te ruchten. Want Van der Merbel speelde een geweldige wedstrijd voor Den Bosch. Hier weer een corner van Diemers. Komt voor. Komt bij Pauwels uit. Pauwels dan. En weer Van der Merbel. Die verloor het in Casillas in zijn hechtijdagen. En die pakt de bal Erik onderwaai. En dan werd het voor Cambuur heel dreig om een doelpunt te maken. Dat Pepijn van der Merbel op zijn manier begint te keepen. En dat betekent dat het bij 1-0 bloedt en er een verlenging komt. En daarin liet Den Bosch, en dat zei ik nog mooi door in deze wedstrijd. Het is de eerste helft verlenging en dit is het eerste schot op goal zowat van Den Bosch. Byron Burgering, topscorer van de Bossenaren. Maar het wie ik het enige wapenfeit hast van Den Bosch in deze wedstrijd. En dus zie ik het Cambuur terug. Tweede helft verlenging. Hier komt Balk die de bal oppakt naar Benjamin Pauwels. En Pauwels, ja, die vindt weer Van der Merbel. Die keept een geweldige wedstrijd. En dus wordt het voor Cambuur ziekje naar die goal. Hier wordt de bal oppakt. Terug Kieftenbelt, luidt een breed op Pauwels. Pauwels had de romte. Maar vindt Van der Merbel. En hier hem je wel wat meer op de proef stellen kan. Hier een beter deel is ik kan. En let dan op. Den Bosch voor de tweede keer in beeld. In de 16 van Cambuur. Komt daar die bal op Shady Barglan. En die knikt hem oer Thijs Jansen heen. En dus stiet Den Bosch op dit stuit op de ronde van de hele finale. En worden ze helemaal gek bij Den Bosch. Want dit hier ze echt net verwachten. Want Cambuur hier de hele wedstrijd toch 34 kansen. Maar ja, het is je net maatje. Dan is er een eeuwenoude voetbalwet. En dat weet Shady Barglan van Den Bosch ik. En die knikt hem binnen. En dus is het bieten, nagelbieten voor de supporters van Cambuur. Komt er weer een bal voor bij Remco Balk. Ja, de mat nou scoort worden, want oors is het sowieso oer. Hier komt Remco Balk weer en die vindt Pepijn van der Merbel. En dus is het wachtje op het laatste fluitsignaal. En is daar dat fluitsignaal. Ulrich Landvreugd van Den Bosch weet net wat er moet komt. En Diemers, ik net. Shirt verbolgen om hem heen. Verbouwereerd en verbaasd. Henk de Jong docht mooi. Shady Barglan. Uiteindelijk maakt hij de goal die genoeg weer. Want na de 1-0 in Den Bosch is een 1-1
in Ljouwert genoeg. En weet ik Thijs Jansen, het is oer. Die dream van de Eredivisie, het is klaar voor Sportclub Cambuur. Als je een jongens een keer lekker met je de stad in of zomaar wat doen. En je moet er nou even net meer om te denken. Hè? En ik hoop dat ze dat doen. En dan gaan we over de week afscheid nemen. En dan gaan ze nog een weekendje voort. En ja, dan lik ik maar geen leuk. Hoe lijst jou Joen op bed als die een keer thuis bent in Drachten? Nou, ik denk dat ik net volle sliep. Nee, ik denk dat ik net volle sliep. Nee. Kloten. Dat zat vandaag niet mee. Volgens mij zag ik net dat we 34 schoten hebben gelost op goal. Waarvan 10 op goal. De paal, de lat geraakt, de keeper een paar wereldreddingen. Ja. Moet je er nog meer van maken. Ik denk dat we het niet beter hadden kunnen doen als vandaag. Het enige wat we hadden moeten doen is meer ballen erin schieten. Maar ja, ik denk dat is het verhaal van deze wedstrijd. Voor de rest hebben we een geweldige wedstrijd gespeeld. Ik denk iedereen, stuk voor stuk, echt... ja, er stonden echt 11 leeuwen op het veld. En we hebben hun er helemaal afgeveegd. Maar ja, ik koop er nu niks voor. Ja, ik ben een beetje sprakeloos eigenlijk. Hoe kom je deze klap te boven? Ja. Laten bezinken en dan weer doorgaan. En in het nieuwe seizoen zien we jou weer als verdediger van Cambuur. Dat gaan we zien. En dus zit het seizoen van Cambuur erop. Een fikse teleurstelling in de eerste ronde van de play-offs. Het houdt in dat dit de laatste aflevering is van het Cambuur Journaal. Tiergetankt voor het Sjen dit seizoen. En hopelijk ont de volgende keer. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.